Angelino is de eerste die hen ziet. Dio mio, drie koningen met een kameel op weg naar zijn dorp. Hij springt overeind, geeft een roffel op zijn trommel en rent er vandoor. Onderweg komt hij Enzo tegen, de oude schaapsherder, met zijn kudde. Enzo, roept hij, er is hoog bezoek onderweg. Drie koningen met een kameel. Koningen, zeg je, zegt Enzo. Die komen voor mij en voor mijn wol. Mijn schapen geven wol van de allerhoogste kwaliteit. Bee, roepen zijn schapen. En weg is Angelino weer. Bij het huis van burgemeester Baffi houdt Angelino stil. Signor Baffi, roept hij, er is hoog bezoek onderweg. Drie koningen met een kameel. Koningen, zeg je, zegt burgemeester Baffi. Die komen voor mij, voor wie anders? Ik zet meteen mijn zondagse hoed op en doe mijn sjerp om. Mamma mia, drie koningen. De vlag, waar is de vlag? De vlag moet uit. Angelino, jongen, help je arme burgemeester met zoeken. Maar Angelino is er alweer vandoor. Op de brug over de rivier blijft hij staan om op adem te komen. Hij kijkt naar Claudia, Gina en Sofia, de drie mooiste meisjes van het dorp. Wat sta je daar te kijken, Angelino? Vraagt Gina. Hebben we iets van je aan? Gina, roept Angelino. Er is hoog bezoek onderweg. Drie koningen met een kameel. Drie koningen, zeg je? Zegt Claudia. Die komen voor ons. Kom, meisjes, we gaan ons mooi maken. De koningen zoeken een bruid. Angelino laat de meisjes achter en loopt bijna een man ondersteboven die naast een ezel loopt. Op de ezel zit een vrouw met een dikke buik. Sorry, mompelt Angelino en rent naar Fabrizio, de dorpsbakker. Fabrizio, roept Angelino, er is hoog bezoek onderweg. Drie koningen met een kameel. Koningen, zeg je, zegt de bakker. Die komen voor mij, voor bakker Fabrizio. Ik bak het lekkerste brood van het hele land. Ik ga meteen aan de slag. Een koning verdient een vers gebakken brood. Dag Angelino, ciao, ciao. Angelino houdt stil bij Albergo da Silvio. Kom je glazen spoelen, Angelino? Vraagt Silvio. Mooi, dan heb ik mijn handen vrij voor mijn lieve serveerstertjes. Silvio, roept Angelino, er is hoog bezoek onderweg. Drie koningen met een kameel. Koningen, zeg je, zegt Silvio. En ze komen hierheen? Naar mijn herberg? Ja, natuurlijk komen ze naar mijn herberg. Ik schenk de lekkerste wijn en ik serveer de heerlijkste pasta. Laat ze maar komen. Plaats genoeg in de herberg. Angelino rent naar het dorpsplein. Hij klimt op het stenen trapje van de dorpsfontein en geeft een paar flinke roffels op zijn trommel. Hey, hou eens op met die klerenherrie, Angelino, roept Paolo met de doedelzak. Dit is ons plekje. Wegwezen. Paolo, luister, zegt Angelino. Er is hoog bezoek onderweg. Drie koningen met een kameel. Koningen, zeg je, zegt Paolo. Die komen voor mij. En mijn broers niet te geloven. Mijn broers en ik. Wij worden hofmuzikanten. Nino, Ennio, Eros, stemde instrumenten. We gaan optreden voor de koning. Wat zeg ik? Voor drie koningen. Onder luid tromgeroffel kondigt Angelino de komst van de koning aan. Luiken en deuren zwaaien open en vanuit alle straten en steegjes komen de dorpelingen naar het plein. Iedereen wil de koningen met eigen ogen zien. Enzo, de oude schaapsherder, is daar met een zak wol. Burgemeester Baffi met sjerp en zondagse hoed. Claudia, Sofia en Gina zijn er, ieder met een witte anja in hun haar. Fabrizio is daar met een vers gebakken brood. Silvio met een mandfles rode wijn. Paolo, Ennio, Eros en Nino zijn er met een loep zuiver gestemde mandolines. Het is al avond als de koningen het plein opkomen. Angelino houdt op met trommelen. Er valt een eerbiedwaardige stilte. Zelfs de gierzwaluwen doen er het zwijgen toe. Burgemeester Baffi schikt zijn sjerp en maakt een diepe buiging. Zijn zondagse hoed rolt van zijn hoofd. Welkom in ons dorp, uwe koninklijke hoogheden, zegt hij. Vertel, wat brengt u ertoe ons mooie dorp met een bezoek te vereren? U komt voor mij, neem ik aan?
de oudste koning. Schudt het hoofd, het spijt ons, zegt hij, maar we komen niet voor u. Zie je wel, meisjes, zegt Sophia, ze komen voor ons. Silvio dringt zich naar voren. Opzij, lelijke meisjes, de koningen komen voor mij en mijn wijn. Ga zelf opzij, dikzak, roept Fabrizio de bakker. En als Enzo en Paolo met de doedelzak zeggen ook mee gaan bemoeien, gaat het helemaal mis. Er wordt getrokken en geduwd, gevloekt en gescholden tot Angelino met een paar rake klappen op zijn trommel de ruziemakers de mond snoert. Laat de koningen zelf zeggen voor wie ze komen, zegt Angelino. De oudste koning neemt het woord. Wij zijn drie koningen uit het oosten. Een ster heeft ons de weg naar jullie dorp gewezen. Hier zou het nieuwe koningskind zijn geboren. Zeg ons, waar kunnen wij het vinden? En dan herinnert Angelino zich de man naast de ezel die hij op weg naar Fabrizio bijna omver had gelopen. De vrouw op de ezel had een dikke buik. Ik weet waar u het kindje misschien kunt vinden, zegt hij. Volg mij. In optocht gaan de drie koningen, gevolgd door de dorpelingen, naar de plek waar Angelino hoopt het koningskind te vinden. De stoet gaat langs de herberg van Silvio en de bakkerij van Fabrizio. Dan blijft Angelino staan. Hier ergens moet het zijn, zegt hij. Waar dan? Vraagt burgemeester Baffi. Stil, zegt Angelino. Een baby. Ik hoor een baby huilen. Het komt daar vandaan. Uit die stal daar. De drie koningen gaan de stal binnen en knielen neer voor de baby. Het is een jongen, zegt de jonge moeder trots. De koningen bieden het nieuwe koningskind geschenken aan. Goud, wierook en mirre. Burgemeester Baffi doet zijn sjerp af en hangt het aan de kribbe. Enzo biedt een zak wol aan. Silvio doet zijn fles wijn cadeau en Fabrizio zijn vers gebakken brood. Sophia, Claudia en Gina halen de anje uit hun haar. En Paolo met de doedelzak speelt met zijn broers een slaapliedje. Ja, ja. En in een hoekje trommelt Angelino zachtjes mee. Ja, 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 ja.